Goeien, het is waantje 9 november. Dit is Bient. Mij Joen on tafel Marcel Smit. Hoe zien nijste cd, meer muziek. We zorgen achter de schermen van de plastische chirurgie met Tijmen de Jong. En Aafke Venema, zij wil u de leefde Marjan van deze vrouw. Ja, Aafke, wanneer begon voor jij de leefde van de muziek van Edith Piaf? Dat is denk ik een Iris 15 lien. Want toen, ja, wat gebeurde er toen? Toen kocht ik een LP en toen ben ik verkocht. In één keer? In één keer weer klaar. Zo makkelijk is het dus eigenlijk, Marcel. Ja, dus keep je mijn cd. Ja, oké. We beloven nog even bij de muziek. Want dit wat ik hier in mijn hand heb, dat is het best bewaarde geheim van Friesland. De nieuwste cd van de Friese troubadour Marcel Smit. Die komt vreed pas uit, maar hij nog al de primeur. Maar ik ga wel thuis zo matten. Hij maakt aan zijn weer mooi in de kofferbak. Die aan mijn huis. Want het eerste cd, eerste exemplaar, die wordt vreed pas uitrekt. Vreed de Jong, ja. Ja. Wat zit hier al hierop? Bekend werk? Meer muziek, dat is de titel. Het is, er staan natuurlijk wel vestjes op wat al langer bekend is. Ik word al in de Friese Top 100 staat, maar wat nog net op album uitkwam is. Neem eens een peer. Een pad van die. En dat wie voor het hier de heeste naar je binnenkomer. Op nummer 10. Omste keert zit erop. Er staan ook 9 nummers op. Dus wat ik wel eens live hier en daar spelen ga, maar net, wat net helemaal. Steeds maar wat er net draait is en dat soort dingen. Dus het is echt een mix tussen heel gevoelig en toch wat vrolijk. Dus, ja. Maar neem eens eens mooi, want hoe gaat het dan bij de familie Smit onder de keukentafel? Dan is het onder het betinken van noemers en hoe ontstaat zoks? Ja, nou, het ontstaat eigenlijk, het idee is vaak heel iets. Nou, als toen heel iets, denk je haast, ik begin vaak met de tekst. En dan haast een tekstidee dat denkt, nou, dit koe wel eens wat wijzen. Nee, bijvoorbeeld mijn paard van die wie dat echt een stukje wat ik uit een uitspraak van Billy Joel had. Die ging ons in dag te vertellen wat er gebeurt met mensen die er net mee binnen. En toen dacht ik zo, dit is mooi, misschien kan ik hier iets mee doen. En dan ga ik zitten en dan ga ik een tekst schroeven. En als die tekst klaar is, ga ik zo lang zitten tot de muziek erbij klopt. Ja. Dus het is het werkje. Het is heel het werkje. Ja, want jij eigenlijk alleen nog maar hoe dreig het is om cd's onder de mond kwijt te ruitje eigenlijk. Ja. Hè? Want Tijmen, hoe lang is het Linda Sto die een laatste cd kocht heeft? Ja, zo'n schijfje. Ja, zo'n schijfje. Ja, zo'n schijfje. Ja, dat is wel even geleden. Ja, nou, ik heb een zwager die in de muziek zit. Daar heb ik het laatste schijfje van gekocht. En die koop ik dan ook van hem. Ja, want jij eigenlijk alleen nog maar via... hoe doe je dat je werkt? Via Spotify of illegaal? Ja. Misschien denk ik vrij populair te wezen. Maar het kind het wel uit. Het is sowieso dat ik een heel putte tiert niet zit, maar ik een heel putte zin. Het is echt... ben ik wel boven begrutting kwam, zeg maar dat gebeurt altijd. Wat kost het dan? Wat kost het om een cd op te nemen? Doe maar zo'n begrutting, wordt wel richting de €10.000. En dan haast alles erbij, studio theater, gastmuzikanten, et cetera, het persen, de hoes, het artwork, echt alles erbij. En dan zit dus weer om diezelfde keukentafel, u te rekenen met de rekenmachine? Nee, ik reken het net uit. Nee, ik speel je. En ik speel een soort, en het meeste centen verdien ik natuurlijk met het optreden. Hè. Dus dat is gewoon het muzikant, maar het hart van het optreden. Maar maak het een muzikant die nee werk, wordt er ook niet meer vrij om op te treden. Want de mat wordt de loft in. En dus er is altijd vraag naar die muziek. En bij optredens verkeer ik dus nog elke keer een heel soort cd's. Ja. Dus uiteindelijk kan het wel uit. Het is soms misschien ook wel een soort van luxe promotiemateriaal. Samen zit ik zien. En ik hoef er net rijk van te worden. Hè. Het is als ik op een gegeven moment kiet spelen. En dat zal ik net nog vreed al rijden met de cd-presentatie. Maar als ik op een gegeven moment kiet speel, dan is het voor mij al klaar. Want dan heb ik natuurlijk iets heel moois gebracht. Voor letter. Nee, het is net alleen nou, maar het is echt mijn band die kan later nog een keer het skiefje draaien. Dus er zit wel iets op skief. Er is iets fastlijn wat ik maken ga. Ja. En dat is misschien nog wat wichtigste van het hele spel. En allereer in het Friesk?
Alleen nog in het Fries. Ja, maar dat is begonnen. Dat weet net een heel soort mensen met het spelen van covers, net als mij van de Dijk, als ze er niet is. Dat is ooit mooi begonnen, toch? Het is een heel kwart verhaal. Ik had mijn vrije zelffeest, gaan ze mij naar de studio. Toen had ik een paar versjes inzong, mijn band, en dat wie nederpopnummers. Toen had ik zelf nog eens wat dingen in de studio, mijn gitaar. En daar had ik een Fries nummer opzet, Goudje Blom, dat ik zelf schreef. Daar is het al mee begonnen? En daar is het al mee begonnen. Oké, en nou dit noemen, want daar is de gitaar al op schutten. Ja. Dat is net verneerd? Nee, een liedstukje van Friesland. Van Friesland, Ja. de single. De single, ja. De taal van mijn ouders, die nam ik mee. Ik dacht dat de hele wereld heette mem zei hoor al wat mijn baas zit. Bij mijn klompen ik steen, ik heb dus in de loon. Werd ze Fries gestaan. En enkel is het een deel van een groter geheel, de taal. Het denken zit diep in uw ziel, er is alleen nog een grens van wat wollo's net keer en dat is het land waar ik het liefste ben. Friesland, het mooie Frieske land. Waar ik hikke en tuin ben, waar ik op graving ga. Marcel Smit, ja, het is geen Edith Piaf, maar het is wel mooi, toch? Het is hartstikke mooi. Ja. Marcel, wanneer is het slagen, deze cd? Het is al slagen. Het is al slagen. Het is al slagen, ja. Ik ga verslijn wat ik graag verslezen voor. Dat het nog de verhaal in kan, dat is alleen maar mooi. En ik ben er klaar voor, dus vreed die jongen hoop ik een heel paar mensen te zien. Ja, dat hoop ik ook, want de presentatie is vreed dan in het dorpshuis, in de Manden, in Tietjerk. En is voor elke niet een vergees tagonkelijk. Ja, toch? Absoluut. Ja. Dadelijk, dan rieden we weer een stukje bij de centrale Asdel, die bij de meesten uit de buurt verskate reacties oproept. We zitten vast in het verkeer en nu hebben we een beetje lawaai. Ja, goed, wat voor keuze is er dan? Hè? Ja, bij het woord plastisch chirurg denken we al gauw aan doktoren. Dat je vooral een mooie maatje, maar dat ze nog volle meer doggen, ja, daar staan we eigenlijk net zo volle bij stil. En dat willen de plastisch chirurgen, maar u Gos Tijmen de Jong misschien wel voorop graag verhoren. Vreed is er daarom een iepen midje bij ziekenhuis MCL in Ljouwert. Ja, Tijmen, bestaan er vallen vooroordelen dan, hoe het vak plastisch chirurg? Nou ja, als je zegt dat je plastisch chirurg bent, dan worden de meeste grappen en grollen al gemaakt. Er worden vaak opmerkingen gemaakt. Het is een bepaald beeld wat er geschetst wordt. En nou ja, dat heeft niet zoveel te maken vaak met de huidige praktijk. En, wat voor beelden willen er dan schetst? Nou ja, goed. Mensen vinden het gewoon veel leuker om te lezen dat een beroemd iemand een facelift heeft gedaan dan dat hij een polsprothese heeft gekregen. En, ja, want als je bijvoorbeeld googelt, plastisch chirurg, ja, de foto's van Hollywood-sterren, maar ja, al je mislukkingen, die vliegen niet omheen. Als het dan mislukt is het nog mooier. Dat is het nog leuk. Ja, maar dat heeft allemaal vrij weinig met ons vak te maken. En ja? vaak zijn die mislukkingen, de mislukkingen worden niet eens door plastisch chirurgen gemaakt. Dus dat is, nee, dat heeft weinig met ons vak te maken. Ja, maar het is toch zo dat esthetische chirurgie is maar 15% eigenlijk van je werk? Ja, minder nog misschien hier in Friesland. Hè? Dus, ja, en toch krijgt het alle aandacht? Tussen de 10 en ja, dat krijgt alle aandacht. En vandaar dat we ook vanuit de Nederlandse Vereniging voor Plastische Chirurgie open dagen organiseren. En waarin duidelijk gemaakt wordt dat er meer gedaan wordt dan dat. En ja, de andere kant van het verhaal is dat er heel veel mogelijkheden in de plastische chirurgie niet duidelijk zijn bij veel mensen. Ook bij andere artsen, maar ook bij de mensen die op het spreekuur komen. Die vaak naar buiten lopen met een verhaal van, goh, ja, had ik dat eerder geweten. Want, neem daar eens een voorbeeld van. Nou ja, wat weten de meesten net? Nou, bijvoorbeeld iemand die een harde val gemaakt heeft, pijn in zijn pols heeft en die op de röntgenfoto is daar niks te zien. En ja, uiteindelijk krijgen ze een soort beeld van, ja, dan moeten ze daar maar mee leren leven. Terwijl er in de praktijk toch met de huidige technieken wel mogelijkheden zijn om dat te verbeteren. Nou ja, als je je hand weer beter kan gebruiken, dan is dat veel waard. Ja, nog zo'n voorbeeld is denk ik het verhaal van een patiënt van Dij, Hendrik Feijer. Ja. Even kwart schetsen, dan kunnen we aan zijn, want daar hebben we een reportage maken. Ja, meneer Feijer die kwam bij ons op de spoedeisende hulp nadat hij een ernstig letsel van zijn hand had ontstaan doordat hij tussen de spanband van zijn boot gekomen is. Ja.
Zullen we het even zien? Met de hand heb ik tussen een hijsband en onze motorkruiser van 10 ton gezeten. En dat is niet prettig. Dan blijft er weinig van je hand over. Ik had in de ziekenauto al afscheid genomen van mijn hand. Ik denk, die gaat eraf, want het zag er niet uit. De binnenkant van de hand was helemaal opengescheurd. Omdat hij zat knel en toen zakte de boot nog iets. Dus ja, en dan met dat gewicht, het vel was afgescheurd en alle botten waren verbrijzeld natuurlijk. Ik denk dat ze een uurtje of 4 met me bezig geweest zijn. En ik werd wakker in de uitslaapkamer. En toen, die hand die zat omhoog, die hing in een stellage. En ik kijk zo, ik denk, hé, hij zit er nog aan. En de vingers die staken buiten het verband, dus die kon ik nog een beetje bewegen, die toppies. Ik denk, wauw. Tijmen de Jong, die kwam op een gegeven moment en hij zegt, we gaan een externe fixateur inbrengen. Omdat er helemaal nog niks aan elkaar zat. Ja, dat is zo'n boren zo'n paar gaten in die hand en hier in het spaakbeen. En dan komt er zo'n heel stangen. Spul komt er aan de buitenkant overheen. Hoeveel operaties heeft u gehad ongeveer? Een stuk of 6, denk ik. Dacht ik zo. Ik ben de teller onderhand kwijtgeraakt. Wat kunt u weer met de hand? Weinig eigenlijk. Het is, kijk, je kan dat kan ik allemaal niet meer. Dat draaien, omdat hij vast zit. En ja, er zit heel weinig kracht. Weinig grijpkracht zit erin. Maar ja, ik ben blij dat hij er nog aan zit. Voor hetzelfde geld was ik hem kwijt geweest. Dat had ook gekend. Als het 15 jaar eerder was gebeurd, dan had ik nou een prothese gehad, een kunststaart of een haak. Ja, het verhaal van Feyenoord. Had je dit zelfs joggen, Marcel? Ik kan me vaststellen, voor dat is die handen enkel niet neder. Dit is een angstbeeld misschien Ja, wel. dat is zo voor mij rambaas. Ja. Ja, toch? Ja, dus ja, en vooral de vingers ook, hè. Ze moeten heel flexibel bloeien natuurlijk, om dat te kennen. Ja. Maar, Ja, en Feyenoord zei het zelf al, 15 in lien, dan hier hij misschien wel een haak hamatten, of in elk geval een kunst hoorn. Ja, de technieken gaan vooruit. Met name zeg maar, dat we onder de microscoop veel vaker kleine bloedvaatjes kunnen hechten, waardoor zijn hand dus ook behouden is gebleven. Ja. Ja. Waarom heb je eigenlijk voor dit vak kiezen? Omdat, ik kon ooit... ik wilde gewoon graag iets met mijn handen doen. En toen bleek op een gegeven moment dat ik aardig kon leren. Ook niet zo heel goed, maar goed genoeg om naar de universiteit te gaan. Oh, ja, en, dat is er. ja, dan snap ik het ook. ja. Nee, goed. En toen dan blijven er weinig vakken over waarbij je heel veel met je handen kan doen. En eigenlijk plastische chirurgie, met name hand-polschirurgie, wat ik dan doe, denk ik dat heel goed aansluit bij wat ik graag... je kan de creativiteit erin kwijt. En het is een heel dankbaar werk. Ja, want Freed, dan is dus die Iependaai, net alleen nog in het MCH Ljouwert, maar een heel soort ziekenhuizen in Nederland. Het ziekenhuis zijn erbij aangesloten en dat is eigenlijk een initiatief van deze Vereniging voor Plastische Chirurgie. Maar ook gewoon om alles duidelijk te maken van wat is er mogelijk qua borstreconstructies, bij huidtumoren, kinderchirurgie. En ook om een heel soort vooroordeel voor te nemen, misschien wel? Ja, ook wel. Maar vooral ook om duidelijk te maken van wat de mogelijkheden zijn. Hè? En ook om gewoon wel eens kennis te maken van, dit is er mogelijk voor mij. En dan kunnen ze later kunnen mensen dat met de huisarts bespreken. Of gewoon leuk om eens te kijken. Ja. Of zelf met schroefjes en plaatjes te knutselen. Want dat kan? Dat wordt ook gedaan. Hè? Je kan zelf ook... we hebben kunstbotten die wij in de opleiding ook gebruiken om mee te oefenen. Daar kunnen mensen ook mee aan de slag. En dan met een kettingzager in? Nou, iets fijnzinniger, maar we hebben ook zagen. Ja, we kunnen ook zagen. Ja. Oké. Nou, Freed dus. Dan kies tussen een kwartier van treien en Jelvershuizen in het MCL in Ljouwert bij Tijmen de Jong en zijn collega's op visite. De centrale as, die maakt Dokkum beter bereikbaar maken. Er wordt al jarenlang onder dik werken en maakt uiteindelijk in 2016 die heel nog klaar wezen. Verslagjouwer Eduard Rekker die bij de centrale as deel om te zien hoe het ervoor zit. De centrale as wordt duidelijker zichtbaar in de wouden. Ze leidt er bij Burgermolen stikdik te wachten op de eerste auto's. Op orenplakken moeten ze nog beginnen. Deze week ried ik van Dokkum naar Nigeer om te zien hoe de dik er nou bij leidt. Ik praat met mensen om te jaren wat ze ervan vinden. Het is gewoon
Ben je nog droeg of... Die ben al... Nou, die van mijn man ben helemaal... Ja, Wat ben je over, zou ik terug? Ja, ja, ik ben even... hij is helemaal in de direct Ja, even terug in het zakken, maar dat vind ik net zeggen. Hoe dan? Nou, ik ga op Blijft een zand, hè? een stukje droog. Heb je al wat vergroeven groen alweer en dan krijg je die dingen. Ja, dat ben je nou. We zijn hier achter, zeg maar. Nou, we kregen wel een beetje mee te maken. Dus aan de zuidkant, hè, wij zijn in Burgen-West, die Nijbouw daar. Ja. En, maar het komt net op het direct. Nou ja, was jong tot de vierde, dat wij wel. Ja, zeker. Ja, het rent wel vers, ja. Ja? Ja, ik had nou zelfs kofje in Dokkum Burgen-West en als ik hoe dat verkeer al vers komt te zitten, dan denk ik wel dat het wel een goede zaak is. Maar ja, oors zitten vast in het verkeer en nu hebben we een beetje lawaai. Ja, goed, wat voor keuze is er dan? Hè? De Nije Diek rint aan de eerste kant om Burgum heen. Daar treft de diek het Prinses Margriet kanaal. Dat wordt apart verlijnd zodat het aquaduct eronder terug kan. De diek stoot letterlijk op het hele klaverblad bij Samar. En ik hoop dat het mooi inpast wordt. En qua de natuur er straks omheen, dat ze daar een beetje rekening mee houden. Ja, dat gaat wel. Het gaat wel de natuur heen. Ja, want wij zijn nou in paardjes daar rond. Ja, dat zal wel... die mooie paardjes, die ben er straks wel een beetje. Die ben wel goed, denk ik. Ja, dat is wel jammer geweest. Nou, wie ben je toevallig al kan? Ja. En toen een kuierke, hè? En toen kwamen we dus daar bij dat... ik krijg even zien, maar we zijn weer in een matroog. En maar dat veel meestal niet komen, hè? Maar ben je nog drijfzand in kamer? Ik zei daar een boot in drijfzand. Nee, ik ben geen droogzand. Nee, zo hebben echt op ranen geweest, hè? Als het is net zo dat je erin zakken dat je man aan mijn tak dat eruit redt. Ja, ik weet het. Die wel avontuurlijk, maar net zo avontuurlijk net. Nee, dat wil van maken net. Dat weet je bij, denk ik. Ja, ons in. Ze wie een van de allergrootste zangeressen van Frankrijk, Edith Piaf. Takom hier is het 100 jaar dat ze binnen waard. En dat is dan ook de reden dat er dit weekend op de Verzamelaarsbeurs in Utrecht een speciale expositie over Piaf te zien is. En die expositie is makken van de sammeling van Aafke Venema. De leidt Ian en Noor hier op tafel. Wat is dit al hier? Nou, wat is het al hier? Deze LP, daar is het maar begonnen. Ja? Die heb ik op een rommelmerk die kocht. Die heb ik draait en toen ben ik aardig verkocht al. Toen ben ik wat meer lezen gegaan en ze breidt hem dat wat uit. Nu, wat laat je nog meer? Er laat een foto, een originele foto, mijn handtekening. Dit is de handtekening van de originele handtekening van Edith Piaf? Ja, daar zit de handtekening op. Oké. Ja. Is dat het meest bijzondere stuk eigenlijk van jouw verzameling? Het is zeker een van de dingen die eruit springt. Ja. Ja, het is een van de items waar ik heel groot op ben. Ja, ben er nog meer van dat soort bijzondere dingen waarvan je zegt, ja, dat is toch wel echt super dat ik het heb. Wat ik heb, en daar ben ik heel groot op, dat is een grote poster van een film waar het in spelen het. En dat is een originele poster en die is nog op linnen. Nou, dat is een machtig ding. En waar komt die drang van binnen nou waar, dat je gewoon zoiets hebt van, ja, ik wil gewoon alles wat mij Edith Piaf te krijgen, dat wil ik gewoon hebben. Ja, dat komt stadig aan. Je begint heel simpel en op een gegeven moment dan denk je van, dit heb ik belang bij. Ik heb in feite alles wat haar foto bij staat. Als haar naam al neemt uit in een artikel, dan is het voor mij al de moeite waard om dat uit te knippen. En ja, die passie die zit er zo in. En waar dat nou bij komt, ja, dat komt wel uit een interesse voor de muziek. Sowieso, ik vind de muziek fantastisch. De chansons die ze opgenomen heeft. Maar ze had ik een zeer fascinerend leven gehad. Ja, als het meer over het leven. Zullen we eerst even zien wat elke nie een Edith Piaf toch eigenlijk wel van kent als jongeres? Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je bois la viande. Herkenbaar, Marcel, dit laatste noemen vooral. Ja, daar hak ik wel op mij. Ja, dat is een beetje skihut-achtig. Maar wat vind je van de muziek van Edith Piaf? Ja, het is heel populair. Het eerste nummer staat volgens mij in Madagascar 3. In de laatste Disney-film wordt die nog gebruikt. Oh, echt veel waar? Succes. Ja, Je ne regrette rien? Ja, die? ja.
Oké, dat wist ik dan weer niet. Wel? Nee, dat wist ik niet. Nee. Maar dat is wat ze hier natuurlijk succes op de bühne. Ze is zeer succesvol. Maar privé, haar levensverhaal is eigenlijk vrij droevig. Ja, droevig. Ze had zeker wel een aantal dingen meemaken die het heel triest binnen. Haar bandje is al heel gauw verstongen? Ja, haar bandje, zij is een member toen wie ze een Santje. En haar bandje, nou die is correct 2 worden, denk ik. En die is toen gestolen. Ja. Ja, dus dat is heel triest. En spreekt dat misschien ook aan de tragiek onder de artiest? Voor die persoonlijk nou, nee, net zozeer de tragiek. Het is gewoon, het is eigenlijk het hele leven. En ik vind haar fascinerend. Er wordt toch een heel soort mensen zijn van, goh, wat is een tragisch leven. Er zijn zeker hele verschrikkelijk trieste dingen gebeurd in het leven. Dat is absoluut waar. Maar madame, die stiert, dacht ik wel, aardig stevig in haar squan. En die wist wel wat ze wil. Ja. En daar wist ik duidelijk in. Nou lijkt dit hier al hier op tafel, maar dit is natuurlijk maar een heel iets gedeelte van de hele verzameling. Ja. Want de hele verzameling is volle als 400 items, toch? Ja, ik zit denk ik tussen de 450 en de 400 items. Ja, en dat gaat er al hier naar Utrecht, hè, naar de verzamelaarsbeurs. Want daar moet je dan staan. Mijn expositie, hoe is dat? Hoe kwamen ze dan bij jou te lonen? Nou, ik ging me de kist op de verzameljaarbeurs een kraam krijgen, de kist exposeren. Ze hebben een museumplein. Nou, ik dacht dat leek het me leuk om daarheen. Dus daar heb ik me voor aangemeld. En toen kreeg ik een mail van, goh, leuk dat je aangemeld hebt. Ik wil graag even welkomen om erover te praten. Toen dacht ik, nou, dat gaat net alleen om een kraam voor jou bij in. En dat bleek ik, toen die man west is, toen zeiden we van, nou, wij hebben een expositie rond van Fjouwer bij Zoon, is het nevens mij. En dat wordt elke keer toch een orenverzamelaar, wordt dat inrichten. En toen hebben ze mij gevraagd wat ik dat wou doen. Is dat dan echt de ultieme eer voor een verzamelaar? Ja, ik viel me zeer vereerd. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. En het is internationaal een hele grote beurs. Ja. Dus dat is ook rieselijk leuk. Je maakt nog wat speciaals op zolder staan, heren? Een verzameling? Of bloden bij postzegels? Heel veel verzameld op zolder, maar niet speciaal. Nee. Ik heb bierviltjes en bierglazen. Bierviltjes en die staan op buurt mij, maar die op zolder. Dus die mag nou eens ophalen. Ja. En doe ik net meer nog iets bijzonders? Nee, ik ben niet zo'n verzamelaar, nee. Nee? Theezakjes of weet ik het, suikerzakjes? Ik kan niks bedenken. Nee, ik ben nooit heel vroeg eens met postzegels begonnen, maar dat is na een half album is dat afgelopen, denk ik. Ik vind, wat ik het minste vind, is het ordenen. Dus hij zegt van, ik ga zelfs dat er een listekje in de krant staat, is het voor mij een aanleiding om dat te bewaren. Maar hoe archiveer je dat? Hoe luistert dat vast? Ik ben mijn foto's ook al denk van, oh jeetje, dat is toch wel een puntje. Kun je alles vrij makkelijk weer omvinden? Ja, ik kan alles weer omvinden. Ik heb alles op het stuit, jammer genoeg, net uitstaat staan thuis, maar het zit in bakken. Ik heb overal een lijst bij wat erin jet, wat ik erin heb wil. En daarnaast heb ik een website. En dat is voor mij eigenlijk puur een archief. En daar hoor ik al bij. Als er wat nieuws bij komt, dan maak ik een foto, zet ik het erop. En dat is, op die manier is het heel makkelijk ordenen. Ja, en tussen mij dan? Is het, als ik het uitstaat heb, is het dan in hele wenkamer Edith Piaf? Nee, de wenkamer, dat wordt dan een kamer apart. Oké. Ja. Daar ben je wel mee bezig. Na de verbouwing hoop ik dat het ze viert is. Ja. Speciaal verbouwd worden. Er wordt speciaal verbouwd voor Edith Piaf. Nou, laatste vraag, want die kan eigenlijk net ontbreken eigenlijk. Wat mis je nog? Wat zou je nou echt toch heel graag gaan willen van Edith Piaf? Nou, er zijn glazen uitjoen en er zit, ik denk bij concerten, maar dat waar ik net maar zeker hier te zeggen, maar ik weet dat ze er zijn. Ik heb er wel een afbeelding van, net bij me vanzelf. Dat zoek geweldig fijn had ik die nog eens... Oké, nou meestal als je hem die chin komt, maar ik zal een oproep van mail dus dan naar bient@omroepfriesland.nl. Als je die glazen van Edith Piaf chin komen. Nou, Tiege dank voor je komst, van je verhaal. Ontstaat 4. Morgen trouwens, dan hebben we een peteer over meeske-handlers. Daar komt een boek uit, maar interviews. Maar de dieren zelfs schreeuwen terug mooie werkers van 4 Friesland. Maar goed, dat is pas voor morgen. Van nou in elk geval nog een hele gezellige joen. Dag.